80 jaar bevrijding in Nederland. We weten er intussen een soort oer. Maar hoe is onze provincie eigenlijk bevrijd? In deze video vertellen we hier meer over. In het najaar van 1944 kwamen de Alliëren via het zuiden Nederland in. Het duurde even voordat ze in Friesland waren. We maakten een sprongje naar 11 april 1944. De Alliëren kregen rond deze datum te jaren dat er net al te volle Duitse weerstand wie in het noorden. Daar zagen de Alliëren haar een kans om op 12 april op te scoren naar Friesland, maar als doel Ljouwert bevrijden. Dit begon bij Noordwolde. Werd een deel van het Canadese leger bezocht zo gauw mogelijk de Noordzee te bereiken. Intussen zitten de Duitsers net stil in Ljouwert. Zij hielden ook wel terug dat de Alliëren haast maakten naar de Frieske Haardstad. Daarom bezochten ze de opmars te vertragen, terug belangrijke punten en bregen op te blazen tussen het Jereveen en Ljouwert. Daarna bezochten ze zo volle mogelijk belangrijke punten in het noorden te vernietigen. Zij waten het Vleenveld in Ljouwert beschadigen, maar ook het Oud-Burgerweeshuis in Ljouwert, wat destijds tjin als onderdak voor Duitse instanties. Op 14 april verlieten de meeste Duitsers Ljouwert. In de betierde morgen van 15 april kwamen de Nederlandse binnenlandse strijdkrachten Ljouwert in, dat ze belangrijke punten bezetten en de oerbleunde Duitsers oppakten. Dit resulteerde in de bevrijding van Ljouwert op 15 april. 3 dagen later, op 18 april, werd het verste land van Friesland bevrijd. Nederland zelf werd op 4 mei bevrijd. Hoewel Nederland alweer een aantal dagen in vrijheid libben, hielden dat net voor de Waadeiland. Daar worden het al je volle langer voordat ze vrij werden. Over de bevrijding van de Frieske Waadeiland kunnen we het volgende vinden. Op 29 mei kwamen ze wat 60 soldaten uit het Britse en Canadese leger aan op Skilge, waaruit het eiland op 30 mei bevrijd werd. Een dag later, op 31 mei, werd Vlieland bevrijd. De Duitsers verlieten het eiland en net heel volle letter kwamen de eerste badgasten alweer op Vlieland. Na haast een mannenvrijheid in Nederland werd Ameland bevrijd. Wielst het feest wie in Nederland, wie het op Ameland net vanzelfsprekend. De oerbleunde Duitsers werden geïrriteerd over de capitulatie en dronken hun zwargenvot. Uiteindelijk op 3 juni verlieten de Duitsers Ameland en wie ook dit eiland bevrijd. Het laatste stukje Friesland dat bevrijd worden moest, wie Schiermonnikoog. Tijdens de oorlog werd het relatief rustig op dit eiland. In april 1944 kwam die rustige sfeer abrupt tot een einde. Totdat 120 radicale SS'ers en SD'ers vluchtten naar Schiermonnikoog. Dit zorgde voor een soort spanning op het eiland. Stadig maar wis kwamen de Duitsers erachter dat ze in de val zitten, die een kant op koeren en gang oer op capitulatie. Op 21 mei werd de eerste groep soldaten afgevierd naar Grains. Waaruit de laatste groep na ruim een maand bevrijding in Nederland op 11 juni 1944 afgevierd werd. En daarmee werd Friesland bevrijd.